Het complex van Oranje-Rood geeft deze dagen een sinistere aanblik. Complex en clubhuis zijn gesloten en dat in een maand waarin normaal gesproken volop gehockeyd wordt. Maar dit is het beeld van nu. Ja, dat is absurd. Normaal gesproken zijn dit de meest bruisende maanden van het jaar. En wat je nu ziet is dat het gewoon zelfs verboden terrein is. We hebben speciaal toestemming om hier te staan. Maar het is natuurlijk absurd, maar wel inherent aan de noodmaatregelen die vanuit de overheid zijn genomen om het coronavirus te bestrijden. Dus wat dat betreft logisch, maar bizar. Het clubhuis is dicht. Normaal gesproken een van de belangrijkste inkomstenbronnen van de club. Hoe ga je daarmee om? Ja, we hebben eigenlijk we doen dat via een drietal aspecten eigenlijk. Het eerste is dat we hebben gezegd, de veiligheid staat voorop van de mensen. Dat is de reden dat we het clubhuis hebben gesloten en de accommodatie. Naar de hand is dat ook bekrachtigd door overheidsmaatregelen. Tweede aspect, wat we hebben is dat we zeggen van luister eens, die liquiditeit voor ons is erg belangrijk om in ieder geval te kunnen voldoen aan onze bestaande verplichtingen. En het derde aspect is eigenlijk dat we hebben gezegd van in die fase van overleven is het gewoon heel erg belangrijk dat we een goede communicatie, zorgvuldig, transparant richting onze betrokken stakeholders hebben. Welke maatregelen heb je genomen om niet in financiële problemen te raken? Nou, de maatregelen zijn vooral gefocust op het borgen van de continuïteit, van de liquiditeit. Dat betekent dat wij met ons hoofdsponsor ABN AMRO bepaalde afspraken hebben gemaakt dat bijvoorbeeld sponsorgeld naar voren worden getrokken. Uitstel van betalingen bij leveranciers, bij gemeenten, plus een pakket aan interne noodmaatregelen die niet altijd leuk zijn, maar wel noodzakelijk om te overleven op dit moment. Oranje-Rood is een club met 2700 leden die midden in de maatschappij staat. Van al die mensen zullen ongetwijfeld mensen met het coronavirus in aanraking komen. Belangrijke vraag is daarom ook, wordt er dit seizoen nog gespeeld? Het jaarlijkse gala en het OET-toernooi zijn al geschrapt. Maar wat gebeurt er met lopende competities? Ja, wij volgen de Hockeybond in deze. De Hockeybond is van mening om zeg maar het verenigingsleven zo snel mogelijk weer terug te brengen naar de club. Mits dat natuurlijk kan. Hockey is wat dat betreft belangrijk, een sociaal-maatschappelijke functie. Maar anderzijds, gezondheid staat voorop. Wij kunnen niet anders dan de bond in deze volgen. De bond kan niet verder vooruitkijken dan het RIVM 3 weken vooruit, richting 28 april. Dus wij hopen dat het verenigingsleven dan weer terugkomt. Maar ja, dat hebben we niet in de hand. Moet je dat eigenlijk zelf nog wel willen, de competitie hervatten en uitspelen? Ja, het is wishful thinking vanuit de gedachte dat het verenigingsleven weer terug moet naar de club. Maar uiteindelijk hebben wij zelf ook onze vragen met betrekking tot wat doe je met, kun je de competitie nog wel goed spelen? Wat doe je met de buitenlanders die eigenlijk allemaal weer terug zijn? En dat geldt niet alleen voor Oranje-Rood, dat geldt voor alle hoofdklasse clubs. Maar verder dan 3 weken vooruit kunnen wij toch niet kijken. De club is op slot, er zijn geen activiteiten. Wat heeft dat voor consequenties voor bijvoorbeeld contributies die al betaald zijn? Nou, wat je ziet is dat wij hopen echt dat dit seizoen nog worden afgemaakt. Als het gaat om contributie wordt betaald door de leden, is volledig voor breedhockey. Sponsoren betalen volledig het tophockey. Het geld van de ene gaat niet naar de ander en omgekeerd. En we hopen gewoon dat zowel sponsoren als leden ons op dit moment gewoon in deze bizarre tijd knetterhard blijven steunen. En om dat verenigingsgevoel een beetje kracht bij te zetten. Ja, om het verenigingsgevoel kracht bij te zetten. En dan zie je in ieder geval het verenigingsgevoel op dit moment is fysiek hier niet aanwezig op deze club. Maar wel via bijvoorbeeld social media, dan zie je dames 1, heren 1, maar ook allerlei andere jeugdteams die allerlei leuke initiatieven plaatsen. Dus innovatie, creativiteit past bij deze regio, bij onze club. En dat zie je nu ook weer. Tegelijkertijd hopen we wel dat mensen gezond blijven. En dat mensen onze club blijven steunen in deze bizarre tijd. Deze video is bedoeld om wat duidelijkheid richting de leden van de club te creëren. Wil jij als voorzitter nog persoonlijk iets aan hen kwijt? Ja, het belangrijkste is dat ze onze club blijven steunen. Maar het allerbelangrijkste is dat ze zelf gezond blijft. Zorg dat je de maatregelen, de noodmaatregelen van de experts, van RIVM, van de overheid, dat je die blijft respecteren. Want het is gewoon knetterhard nodig. En blijf gezond, let goed op jezelf en blijf ons steunen.